We Surinamers overal, zoals je weet, is het dat we de dots connecten. En anders is dat niet. Surinamers die wonen in Suriname en Surinamers die zitten in het buitenland. En die gaan overal naartoe. Die wonen en werken daar, maar die gaan ook op reis. En een van hun vele vakantiebestemmingen is Suriname. En niet altijd willen ze dat horen, vakantiebestemming. Nee, ik ben van Suriname, dus ik ben hier even thuis. En zo gaat het eraan toe. Welkom erbij nogmaals. We doen het in opdracht van GoTo en Telesuur. En fijn dat je erbij bent tijdens deze midweek. Surinamers overal. En de volgende gast die we hebben in de reeks van zoveel die we gehad hebben, jongen. Boy, we moeten eens gaan tellen hoeveel Surinamers we al gesproken hebben. Is deze volgende. Goedemiddag, how are you? Goedemiddag. I'm good. How are you, sir? I'm fine. Iedereen heeft zoiets van, hij vraagt how are you. Waarom doet hij dat how are you aan een Surinamer? Meestal is het fawaka. Ofa. Alasan boom. Ja, man. Ja. Wie hebben we in de studio bij Radio SRS Suriname? Brian Clarke. Brian Clarke, doen we het in Suriname? Ja, Clarke met die E erachter. Want ik ken ook een aantal mensen die gewoon Clarke genoemd worden. Maar jij bent die Clarke. Ja toch. Ja toch? Ja. Clarke. And in English they would say Clarke. Yeah, they'll say Clarke. Clarke. Correct. Nice. Brian Clarke, de naam is Surinaams. De voornaam hebben we ook overal in Suriname hoor. Brian. Ja. Je sabi toch de shere tak na wasranamang. Welkom bij Radio SRS Suriname. What was your first impression? Outstanding. Very professional. That's my first thought. Yeah. Thanks a lot, man. Yeah, you're welcome, man. Just getting this done, you know. Nice is dat, man. We gaan ermee spelen. Surinamers zijn meertalige mensen. We willen ook zoveel mogelijk luisteraars bereiken. Alles maar moest sabi wie Brian Clarke is. Zo'n Surinamer die woont in het buitenland en hier is. Je gaat straks horen waar hij precies woont en wat hij allemaal doet. Maar laten we bij het begin beginnen. Clarke, waar ben je geboren? Paramaribo, Suriname, Slaans Hospitaal. Hey! Ra! Nice man. Was het een maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag of zondag? Zondag. Een zondag? Het was een zondag. Easy like Sunday morning. You already know. Hey, that's nice man. Yes. En hoe is het verder gegaan? Daarna ging je naar huis. In welke buurt ben je opgegroeid hier? Flora. Okay. Flora, Duisburglaan, daar ben ik opgegroeid, you know. That's where I started this journey. I am very proud. Echt trots to be from Flora. Yes, okay. Let's give mommy and daddy some credits. No doubt. Who's mommy? Who's your daddy? My mom her name is Josephine Clarke. En my father is Virgil Clarke. Hij is een jaar overleden. Beide van ze zijn they're in Houston, Texas. They live in Houston, Texas. We all left together. And my mom, she's in a nursing home because, you know, different type of things. It is what it is. You know, I was blessed to have those two as my parents. So, yeah, shout out to Virgil Clarke and Josephine Clarke. Virgil en Josephine Clarke. Ja man, dat moet echt gewoon gedaan worden. Dankbaar zijn. You're a very grateful man. That's what we hear. Very clear. Most definitely. Most definitely. Thank you. Ja, hè. En hoe blij ben je tak na Srana geboren, Brian Clarke? Well, that's actually the most important, toch? Jawel, want zonder Suriname zou ik nooit geboren. I feel like this is the first thing to show respect to Suriname. I do this for us. You know, so I'm very proud. Real proud. So, at what age you and your parents left Suriname? Left for the United States? Well, I was 19. After that, we went to Brooklyn, New York. After Brooklyn, I joined the Army. And I did 11 years in the Army. I went to go fight the war in Iraq. You know what I mean? And came back, and I decided, look, I've been working for people too long and did all that. I want to follow my own passion, my own dream. And then it's when I put everything into everything and started following my passion in fitness. Hij heeft gevochten voor Amerika en Irak.
En moet je nagaan, een oorlogsveteraan dat morgen voor je denk je dat ik nou een bikel, de oorlogsveteraan, bikel. Maar dat is hij niet. We komen daar straks op terug, Brian Clarke. Je bent tot je 19e in Suriname gebleven. Correct. Ja. Biggie, maar je kan nog heel veel vertellen van wat er gebeurd is toen, die 19 jaren. Ja toch, ja. You know, de eerste 5 jaar ben je een beetje te jong om bepaalde dingen te remember, En ja, 26 jaar wonen in Amerika. You struggle with the language, toch? Een beetje, want je hoort het Nederlands helemaal niet. Maar het klinkt nog heel goed, Jerry. Hey, probeer. I want to get it all the way flat, you know. Is er een tongen boontoe? Ja, hey, thanks. I appreciate that. Is dat toch jammer? Ja, als er een broer eenmaal eenmaal, Brian, atanta kailong. Altijd, all the time, altijd toch, ja. Suriname forever. And then, I used to do karate. I did karate in Suriname. Went almost zwarte band. And that was my first sport here in Suriname. And then we left. That was my sport. I went there. And when I was in America, mijn eerste sport was een fitness. I started doing jiu-jitsu. Yeah. And I won, jiu-jitsu champion in Houston. And after that, then I started fitness. Jongen, man, is not fit, maar jongen. You're a real fighter. That was back in them days, man. That was back in them days. Nice. Oké, welke scholen heb je bezocht in Suriname? Tell Suriname, tell the world. Je weet dat we zitten online. www.radiosrs.sr. So shout out to everybody out there. Yes, shout out to Flora. And shout out to the whole Suriname. When young, I went to Buchner School. Ja. Yes, Saron, hè? Buchner School. Lagere school. I went to Buchner Saron, School, ja. yes. And then I went to Selecta School. So? I went to Selecta School. I was at Selecta School. And tell you the truth, I didn't really like it. You know what I'm saying? Why then not? I went only because I wanted to have na high school, na Milo, wilde ik echt wat doen. And I really didn't know what I wanted to do. All I know that if I have the diploma, I didn't know what to do with it. So I went to automontage school. Then I graduated and finished my automontage diploma. And paar maanden na dat, then I left. No, a year na dat, then I left. Ja, To man. the States. Vandaag Brian Clarke bij ons in de studio live in Surinamers Overal. En we hebben het over zijn periode in Suriname. En nu gaan we het hebben over toen hij vertrok. Wat er is gaan veranderen daarna. Dat is nice. Brian Clarke, de familie moest je laten gaan. Ik praat dan over niet mama en niet papa. Want je bent met mama en papa vertrokken. Ja. Hoe goed is het contact nog met de rest van de familie? Heel goed. They're all listening right now. Everybody is listening in right now. So luisteren right now. So I'm really good with the family right now. Oké, en je komt aan als 19-jarige man in Amerika. Je zegt Texas, Houston. That's where I lived the longest. Maar van hieruit, I went to Brooklyn, New York. I was in Brooklyn, and all I know is Brooklyn. Went to school gaan in Brooklyn, did everything I did in Brooklyn, and then I joined the Army. And I did 11 years in the Army. I did one little break, but I went right back in. And after I got out, like I said, then is when I started fitness. Oh, nice, oké. Had je aanpassingsproblemen? Talking about the language when Yes. you arrived in America? Yes, because the thing about it is I used to speak like every single Surinaamse persoon, with how are you doing, go there, you know what I mean? Which is just how we speak. We can't help it. This is how we know it here. But did I know the language, just English? Yes. And then as you be there, you develop, you learn, because in the military, you're in the Army, you ain't gonna hear nothing but what they teach you. So you have no choice but to learn. At the beginning was it, een beetje difficult aan te passen, maar eventually I got it. Okay, so how did you make it to the American Army, the U.S. Army,
you're from Suriname. Je bent hier geboren. Ik bedoel, en dan kom je daar aan en dan wil je meedoen. En dan... Okay. Well, the biggest thing is hoe ik daar ben aangekomen. My aunt had put in some paperwork. Shout out to Auntie Mel. My aunt had put out some paperwork to see if it's called a visa lottery. They have iedereen, you know, like every country around the world, they turn in their package, and America chooses one family out of everybody and give them all the paperwork, green card, everything. Whoa. And we won. The lottery. We won the visa lottery. The visa lottery. And then they gave, as soon as we got there, they gave us everything. Everything. They gave us our green card, social security card. And I went to college. And then I saw that I wasn't really doing it all the way. And then it's when I joined the army. This family was destined to live in America. It was just our break, our luck, you know. And yes, and I'm thankful. Thankful to be able to represent Suriname daar. Ja. En wanneer je nu als military veteran kijkt naar wat er gebeurt in de wereld. Er is oorlog. Wil je niet aan terugdenken? Zou je niet aan willen meedoen? Oh no, nee. Ik heb vrienden verloren. Om een matief misa, you know, we were in basic training together, we went to everything together, go to Iraq together, and you know, you miss them because they died, they dead, you know, it's crazy. So I can only imagine what is going on and what is happening out there, you know. So God bless those people, man, because it is terrible, you know. You know, Iraq, we see on television, we watch television every day, and we saw what happened out there. But yes. It's very crazy, man. It is very, very, very crazy. The first day I got to Iraq, we got bombed. Imagine. I mean, we just got off of the chopper, and then the chopper left, and they telling us, grab the bags, let's go to the side. As soon as you grab, not even 5 minutes after the chopper left, we got boom, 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 boom. Welcome to Iraq. You know what I mean? So, yeah, I mean, I'm happy that I came back home in one piece and in peace. Yes. You know what I mean? Can't keep me down, man. I grew up in Florida. Because you could throw me in the jungle. You could throw me in Iraq. We coming back alive. It's Naam. You know what I mean? Florida Passi represent. All day. Nice, man. Brian Clarke, let's talk about your love for the sports. Yes, sir. You're a fighter. You're a Musclemenia Physique pro. You're fitness is your thing. Yes. Fighting is your thing. Sports is your thing. Yeah, literally anything that has to do with sports. With sports. But the reason I target fitness and bodybuilding, more health and fitness, because the thing with any other sport, whether it's fighting, whether it's wrestling, whether it's, you know, football, basketball, you can only go to a certain age. After you get to that age, you know, you get slower, you get this. But fitness, if you keep it up, and the older you get, the better you look, the more amazing it is. You're like fine wine. You feel me? You feel me? It only gets better. It only gets better. So I'm destined to keep this going for as long as I possibly can. Nice, we like it. What's tell us about the VEMA inspectorship. Yeah. You're a VEMA inspector. What's that? Well, it's actually, I don't know if they made a mistake in the spelling, but it's VEMA. F-E-M-A. F-E-M-A. Yeah, I work for the government. Whenever the hurricanes and stuff like that come in and it destroy the houses, they send us as first responders in to go see all of the damages and report it to the government so they could get compensated and get their money. So that's what I'm a VEMA inspector, a VEMA housing disaster inspector. So whenever a disaster happen, destroy the scene, we the first one that go in, check the scene, see everything going, okay, this is wrong, report it in so the people could get their money. So that's what I do as well, yes. Do you see similarities between that, the Army?
Yes. Serving in the army and yes, being a FEMA inspector. Correct. Yeah, I see a lot of similarities. The ID card is exactly the same because it's called a CAC card, which is a government official government ID card. The similarities is just the fact of how it's government based, but you don't have nobody over your head saying you need to do that. Do that. It's on your own. You know, you're on your own. They give you everything on your tablet and send you on your way. You go out there and do what you got to do. But they have a lot of similarities to the military, yes, sir. Wow. Okay, that's nice. You're Musclemenia Physique Pro. Oh, yeah. A pro. Yes, I'm a pro. I'm a pro. Okay. Yeah, so the story when it comes to me being doing my fitness thing in bodybuilding is, like I said, I came back from Iraq and I was, did my little thing. I was even teaching in high school because I got my degree. So I was teaching in high school, but just to make a little bit of money. And then I told myself, man, I want to follow my passion and achieve my dream. And I did that. And I got my personal trainer certificate. I started training as a working as a personal trainer. Then I started working for my own. I created Total Physiques. And then I started competing in 2015. After I started to compete in 2015, 5 months after when I first competed, 5 months after, I became a pro. 5 months after? Yeah, man. How did you do that? Well, the very first show I did was modeling because I really didn't know. Ik wist echt niet, what category to fit in. It's new to me, the stage. So I tried just modeling to see where I am with it. And I went and I didn't do so good, but I placed 9th. But out of it was a pro show. So I still took, top 10 because it was all kind of people after me. But then I started looking at all the categories. Then I decided, look, man, my physique best fits men's physique category, my body structure. So that's why I chose that. So the very next show, I did men's physique. I did 2 categories, the master's class, and at that time they just categorized like, they got the bunch and they split the tallest guys and the shortest guys. So they had put me in the short class. So I won first in the short class, first in master's class. But I didn't win the overall. It was one of my other buddies. He won, because if you win first in men's physique, they put them together and you compete together. Who won the overall? And you're the overall winner. I didn't win, but it was a regional show. It wasn't a pro show. Toch? So the following show is the pro show after that first one. And then I competed. They put me in the tall class and I won and I became pro and I beat everybody. Asara naman di sans doon ja so ala fasi amanduem bunga. Eerste wan sa amandume physique dat bede wan regionaal wang. Isabi toch? En dat naf a kontrain pa man betang en baka dat amangogi a pro wang en amanduem bunga. Amanawa pro officieel. In bereketak, Brian Clarke kreeg hier een app binnen van een luisteraar die zegt van Oluma, je schreef hoor maar in English. Meka man takip chisara nan tongo toe en zo. Maar is allemaal mooi. Isabi wanneer je meerdere talen kan praten. Het is goed, want je hebt Surinamers, salopiere Ingris tongo. Je hebt weer andere zo'n jera saranan tongo. En zo gaat dat eraan toe, want Surinamers hebben we overal. Ja, snap je? Ja. Dus de naam spreekt voor zich. Dat na voor Sabi. De Surinamers zijn eigenlijk alat say ook toe. Maar ook niet Surinamers luisteren naar Surinamers overal. Want ik kon hier Libina gaan Suriname, dan wil je ook weten hoe dat eraan toe gaat, toch? Natuurlijk. Binnen die cultuur van die mensen. En zo is aan het de Brian. En Physique Pro, je zegt je bent ook een trainer. Dat want je make money, dus mij kon trainen naar je. Dus je ja boy, dit is nou mooi boy, maar nou fris man. Muscle, biggie power. En dan wil iedereen zo mooi worden en dat you make you money. Ja. Money. Dat was het begin. En nadat, ik op mijn eigen gym. In Houston, Texas. Ik op mijn eigen gym. Ik begin, dus ik doe een gym, and people start coming. Money starting to come a little better. I be, I waka until Hurricane Harvey. Hurricane Harvey flooded the whole place. Harvey. Sa Harvey weer de yo. Ja man. Sir naman scrapway upon poco do Harvey.
Mina sabi visa pa poko dat. Mo me kira poko dat dalag. Harvey blijf af van mijn vrouw. Harvey weer de Harvey gwanga mijn vrouw. Gwanga mi gym. Mi wane baka. Maar je bent een survivor, isabi toch? En give up itak je godoro nanga sang ibe doe al die tijd. Ja. Ja, maar hebben ze in States niet zo'n phone zo moest voor dit toch dat ik kan go dan. Tegen man takeren no mi gym gue. Ula kwam niet gym no. Mi ano a eigenaar van gebouw. Oh ja. Alleen het eigenaar kan dat doen. Ik kon dat niet doen. I was just renting. I was starting off. So, ze moest de gebouw weer terug. She had to fix it, not me. Ja, en paparat voor ze yang en kan go deal bakatak. Okay, let's do business again. Na die tijd daar vroeg. Aha. Toe? Mississippi. Daar ben ik. Jackson, Mississippi. Hey, dus sinds mijn chimang, o mensen er maar weer Mississippi. Mek me denken, was een kino toch Mississippi masala? Ja, Mississippi burning, Mississippi masala. En history, toch, geschiedenis was groot in Mississippi met slavernij en zo. Wanneer je daar bent, dan kan je het echt zien, voelen. Ik kan go om een soort, what they call it, plantages. En ze hebben kleine staanbeelden, dus I just dacht, echt, you know. Sanip sadape? Ja, onvoerzaamsa, want daar groeien ze de meeste katten. So daarom hadden ze meer slaven in Mississippi than anywhere else. You know? So when they had Mississippi burning, that was when ze probeerden het te stoppen, het slavernij van daar. Bro Alassani? Ja, toch, dat de bron, de man bij fit baka. Fit echt, dan de bron Alassan. So yeah. Ja man. But I like Mississippi. I like Jackson, Mississippi. I do. Yes, okay. Jackson, Mississippi. Hoeveel andere Surinamers kom je daar tegen? Isap se sarana man daar een presi abrude waka ala fasi. Isabi toch? Boy, isa lang am na siya sarana mang. No, in New York, yeah. New York, yes. Florida, oh yes. Maar Mississippi, no man. En mina siya sarana ma inalegre. Je want bij dat pelik sarana in Allegri. Ja toch, daarom had ik niemand om het Nederlands mee te praten. Jawel. Ik kan laat tongen zo vast. Ja toch? You know, a spirit srefi, you know, staan only speak one language daar. Ai. Multitasking. Ja maar. No, maar het voordeel dat je hebt, if abrudo de in you, zolang ik we tak saranan isabi toch? Zolang ik kom bak afleren man. Ja toch. Je tek je snel en brief me hè, ik go aardig. Bedankt. Hier, Physique Pro, hè? Ja. En wat je allemaal doet voor de sport. Ja, jij doet het omdat je ervan houdt. To make money. Because we all gotta survive, you know? Most definitely. En je hebt ook een andere kant. Je komt op straat, je ziet er goed uit. De ladies say, look at you. How do you deal with all the attention? Hey, good question. I don't know, man. You know, just deal with it the best way I could possibly deal with it. Maar I like it. You know, want ik werk echt hard. Ja. This is my craft. I was born to do this. Ik was geboren om dit te doen. Dus people just see my hard work. And if they say, you look good, I take it as a good compliment because I work really hard to do this. Ja man, in de soort sport die wist van lukken, wist zij het doen. Soms zit je er niet op te wachten, maar van smagi een compliment als matak nobo je doen boom. Dat I give a power voor gomoro fara. Okay. Ja toch. But now on the other hand, en de sarana say arki motan play nange want amam tan feel comfortable isabi toch? Toen was maar nou tegen je aan sanitak, is absoluut je traint toch wel los mij lucky, maar dan heb je hebt ups en downs. In een sport is ook toe toch? Ja. Kan de vier zo lekker want pisse je kon echt een weekje niet trainen of toen je vier legi like hey forget like de muscles this egwe. Yes. Dan nou is je ons maar de kritisch naar je toe want je kan niet alleen positieve geluiden horen in een liberty steden bezig. Dat is maar tegen dat forget like jongen ik kon saka jongen als kingwe. Fire doen aan dat. How do you do? Wel, met tegen en dan kijk naar daarom
Daarom is het de gym. Daarom hebben ze een gym. Gym is to perfect yourself, toch? You're not gonna look your best altijd. Dus je hebt go in een gym dat met hoe de abba gym. Dus ja toch, zo lees je maar de echt nice. En zo lees je, want libi, ik heb kinderen, ik moet dingen doen. You understand what I mean? So, I tell them that daarom hebben we een gym. And whenever my body is off, it's because my diet is off. So that's what I tell them. Ja, man. That's nice. Mek ne sap taka libina ala fasi akan waka. Inam vergeten. Stay consistent. Mooi, Sunny. Je praat over je kinderen, brada. Brian Clarke is bij ons in the building. En hier toch Suriname. He's a dad. Ama Abib Ching. What kind of dad? Hoe kan tak is Brian Clarke? Clarke. I guess, hey, mijn boss, alas maar je ziet no there, boss. Ik heb 8 jongens. Ja man, nice man, nice. Hey, I'm sorry man. Girls used to like me. They don't like me no more. But they used to like me. No, I got 6 biological boys and 2 step boys from my previous marriage. Nice man. Only boys. Only boys. Dus ben je dan nou herleggerij op ook toe? Ja, en ik kan leggerij op. De man loopt me gevaarlijk, me loopt de man, de sap me boom. You know, we live a good life. Don't feel no way, me brother. Me up baby boy. Nice. Ja, man. Nice. Iemand quickie boy, hè? De man tak iemand quickie boy. Iemand quickie ding. Mama tegen. Na a flora opleiding de mij kiezen of je tak nou, wo gide mo op internationaal wang. Nou, we gide mo combination. Combinatie van flora en het leger. Boy! Jij nu. Nou, want toen zit je poti. Maar Amerika is tough met drugs en crimes en gang, police. Is dat het? Dus im takanga de man, zo de man, met takanga de man alade, met takanga de man, met probeer make them understand that look nou, ja before kapassie boom, want de man die zo. You know, they gonna out your life if you don't do the right thing. Dus ja. Ik ben echt blij dat ik ze heb. En they keep me alive, keep me pushing. We play basketball, we go naar gym, we do alles aan. Dus yes. Sang, ik wil een pisik ba plannen de jongen voor een day. Ik kan doen aan San Nasranang. Kan de nog een libidjan zo moro maar. Wins in een ding is op tak we taroko tranga van money, maar een vrij money de luko. Hey. Wan vrij 30.000 dollar de jongen mina wan plan nang en direct jongen. Fa voor een gym na Suriname. Suriname lai gym, maar wan Brian Clarke gym no takur na no botakru. No, om dat zei ik of zo. Mina tegen no man. Maar sowieso een gym ook one. Kijk nou, er zijn veel gym. Om mijn gymdienst eraan toch? En I support all the gyms. Maar ik moet gewoon mijn ding doen. En mijn ding is, if you are a part of Total Physiques, you are able to, and you compete, you are able to do competition in America by being part of the team Total Physiques. You know? So you get fully sponsored om in Amerika aan te doen. Nou, dus was hij elke fysiek. En ja, dan denk je fysiek, oké, heeft te maken met je uiterlijk, fysiek. Maar mens fysiek. Maar zijn er een mens fysiek eigenlijk? Oké, er zijn 3 categories van mannen. Except in de model. Toch? Dat na modo. Ja, toch. In de man weer om een soort verschillende kruisen in de man. Dat is aan of you. Weer om een kruisen. Nee, 3 lazy. Change kom baka. But you have the grootste guys, they call them the big body, but the bodybuilders. They wear the kleine posing trunks. Ze roepen het posing trunks. It goes in the bill, whatever, whatnot. But I'm not down with that. You know, it's okay. I support everybody. Then na dat hebben ze classic physique. Classic physique is like Arnold Schwarzenegger back in the days having those posing trunks. Zij zijn a little bit smaller. De mannen de zo lik den tum si biggie man. Ishita. And then now that you up men's physique. That's more like a beach body, ripped abs popping, you know, all the way, dre helemaal dat hele, like, you know, you're at a beach and you take your, daarom, that's why they wear beach pants, you know, beach trunks, up almost above your knee.
Ja. Is op den soort modo Hawaii en Hawaii broeko. Mooi sunny net boven de knie. Aha. Yes, sir. That's what it is. Elke category, they categorize differently. Verschillende regels voor each category. Verschillende regels. Dus ze kijken aan verschillende dingen, different things and stuff like that. 26 maart, dat is de datum, mino last day. 26 maart in Suriname. Bodybuilding wedstrijden op de baka. Is dat baka COVID, baka herpes, ten baka. En heb je het eens kunnen volgen? Ja, ik heb gehoord. Ik heb ervan gehoord. Die check de beelden en zo, maar 26 in Jamoro. Dat naar hier zijn. En ze hebben me gevraagd. Ik kijk nou. Ze hebben gevraagd als ik if I could post, do a guest post. Now, I want to. I want to. The thing about it is that I gotta make sure that everything, alles is goed voordat ik het echt kan doen. Want my boy, I gotta make sure that everything is good. I gotta change my plane ticket. Mijn verleng, en dan zou je 3 plane, zoals door Mississippi. Give me den 3 plane. Je moet voor Sanderij gaan naar Miami. Miami, go naar Atlanta, Georgia. Then from Atlanta, Georgia, you go to Jackson, Mississippi. Wow. Dus Amanda is vrij 3 plane kon ja. Elke keer. En tegen we baka naar 3 plane baka. Ja. Maar als Suriname grond bekari. Altijd, dat maakt me abif door is van. You know, en jam de. Ai, no. Laten we hopen dat ik wel lezen. Ik kan mee wel en dat guest post ik kan doen. Ja, ik zeg niet nee. I'm not saying no. But I'm working on it. Yeah. Dus 50% ja, 50% niet nu. Dus by the end of this week ga ik beter weten wat de uitkomst. Yo, me kan locatie span. Want de dames zijn volgen. And if I do it, it's gonna be something very special. Ja, okay? Man. All right. Oké. Wanneer heb je je volgende competition in States of Winspe? Well, volgend maand. Is niet een competition, is een guest posing. It's a pro show, maar who win becomes pro, toch? Dus they always try to choose iemand die een pro al is to be a guest poser. And so I did it already for that show, so they called me. So when I was like, okay, we're gonna do it, I'm gonna do it. This is gonna be for Suriname, like a tribute to Suriname. You understand? So, tribute to Suriname. Exactly. Suriname Pasira present. So yes, so that's what it's gonna be. That is 24 April, I believe. Exactly, 24 April. And daarna... Where? We're in Juni. That is competition. And that is for the World Championship. It's for the world title. You know, so it is big deal for me to bring home the World Title Cup. Dus ja, juni 23 en 24 juni is the World Championship. And I will be competing for the World Championship. So, nice man. We hier, Brian Clarke, want dat kom go tek saniere. Suriname, sabi we hebben zoveel goed nieuws nodig. Want je volgt ons ook vanuit het buitenland. We lezen nieuws. Want vooral if je tak iemand horen a Dutch en a Suriname tongen op peil. Ja. Dan is het af en toe volgen, ja toch? Maar ja, je leest niet alleen positieve dingen, maar ook negative things. En sabi, maar we hebben zoveel positief nieuws nodig. Dus if you hebben occasie voor poton drapen, isabi toch, voor positioneer Suriname vast, Suriname boom vast, doen. Als Suriname krakti of viri, we zien dat je wel los Suriname vragen in a pressie. Maar we zijn daar, man. Mentaal, isabi toch. Dus dat moet allemaal lukken. Ja, en Musclemenia had nooit een Surinaamse champion. Toch? Dus I'm gonna break the record and be the first Surinaamse champion ever. Is gonna be on the books. En Sami Lobby, Amantaki, nice man, I'm gonna do it.
I will try to. I'm gonna do it more doing. En als je zegt dat je het voor Suriname gaat doen, dan is er een vraag no mag man Terry. Nooit toch, nooit. Ik heb het al gekocht. Het is al thuis. Met poseer, practice. On stage, gonange on stage, tap podium. Ja toch. Asana, you cannot go right away on it. After they call for the, trophy, to see suma winning the top 3, then you could come out with your flag. Yes. If you then win the trophy, then you got win. Everything is done. Dan pas kan iedereen gaan met zijn flag. But I'm going to win. We're going to take the mga tic-tac, and a Connie, and a wisdom. You will win. I'm gonna win. No, dat is zo mooi. Eigenlijk is dat de beste quote of this conversation. Yes, sir. Gewoon de beste, man. Amantak, I'm gonna win. Sir, nou weten het. Maar luister, the road to the guest posing and to the World Championship, how we can follow it? What she say do? Yes, must in one link kong. There's a link. Facebook, Instagram. Yes, for all of them. I will be sending a link, and then people can stream it live, watch it live. On that day. The day before, I'll have everything. En ik zal het wel uitsturen. Iedereen kan het gewoon streamen, volgen en whatnot. I'll send it to SRS. En get it going. Nice, man. En dagelijks, hoe ben je dagelijks te volgen via social media? Ja. Je naar Facebook, man, of je naar Tentumsi voor de sanati? No, mim do toch. The people gotta know about me, Maar mijn Facebook, it is already full with people. Nu moet ik... I gotta do more with my athletes page. Daar kan ik meer mensen kunnen me volgen daar op mijn athletes page. Maar mijn Instagram is also, not too long begonnen. Ik ben al bij 19k, so it's going. Nice, man. En het moet nog meer case gaan worden. Surinamang, Ugo Chekamang. Op Instagram, Brian Clarke. Total Physiques. Total That's the Physiques. name of the company. Yeah. Total Physiques. Total Physiques. Nice, man. Nou, uno ben Brian Clarke, sang, je bent toch een post in ons midden, een post bij ons in Suriname, bedoel ik, Isabi. Yes, Bakker dat je gaat terug. Wat je gedaan hebt hier, uno ben valk, je maakt ting om bij ons te komen. Radio SRS. Yes. Surinamers overal, tell everybody. Je gaat Isabi toch? Om ons te blijven volgen ook nog. Ja, you can find me on Instagram, Total Physiques. Total Physiques, one word, at Total Physiques. On Facebook is Brian Clarke, or Brian Clarke for the English listeners. En tussen haakjes, Total Physiques. Nice, man. Total Physiques, zo ga je hem volgen. En dat is duidelijk. Alledens, Surinamese arcade familie, give them een nice big up even. Yes, big up. Ala de Surinamang. Is a big baja, mikumbate beri. One love always, Flora stand up. Ja, man. Hey, man, cool, man. Hij is valk, chill. Thanks a lot, thanks for coming. En tan hora Suriname fraga, hey, Brian Clarke. Grand tangi. Na masali wan shija. Nice is dat, man. Hey, fijn dat je erbij bent. Blijf nog even hangen. De man is Brian Clarke. En we gaan ervoor zorgen dat hij heel goed wordt neergezet. Trouwens, dit gesprek is na te volgen, na te beluisteren via YouTube, Radio SRS Suriname. En je ziet hem ook, want je wil niet alleen horen elke keer. Maar zo gaat het eraan toe. We zijn op verschillende kanalen te volgen. Thanks a lot. En we hebben zo meteen het nieuws. Maar we moeten sowieso bedanken de sponsors Total en GoTo. En uiteraard Telesuur. Een slecht onderhouden automotor kan sneller verouderen. Daarom hebben onze ingenieurs Total Quartz motorolie ontwikkeld met age-resistance technologie. Een baanbrekende innovatie die optimale prestaties garandeert en de bescherming tegen mechanische slijtage tot 74% verbetert. Kiezen voor Total Quartz is kiezen voor de motorolie die uw motor langer jong houdt. Alle Total producten zijn te verkrijgen in de GoTo Service Station shops en bij Total Auto Care. GoTo Energy Suriname is the authorized distributor of Total lubricants in Suriname.